En we hebben nog 3 negatieve testen nodig voor onze finale. En dat is nu gewoon wel echt... Ja. Roos de Jong. Ik krijg er gewoon echt Spaans benauwd van. Marieke Keizer. Ik dacht alleen maar aan stoppen. Ik dacht alleen maar ik zou klaar zijn. Imkje Klevering. Het is echt alleen iets waar je angstdromen over hebt. Ze delen niet alleen hetzelfde huis, maar ook dezelfde droom. In hun roeiboot goud winnen op de Olympische Spelen van Tokio. Jullie gaan dat dit jaar volgen. Via deze camera. Een uniek kijkje in het leven van deze 3 topsporters op weg naar de allerbelangrijkste wedstrijd van hun leven. Dat doen we eigenlijk door een soort van dagboek op te nemen. Volg de pieken en de dalen. Rechts een gebroken arm en links een sleutelbeen. Hoe ze trainen en leven. En of het lukt om dat ultieme doel te bereiken. Maar ik vind het toch wel echt kut. Wat gaan ze in godsnaam doen met die Olympische Spelen? On the record. Onze weg naar Tokio. Wat een ellende. En jongens, ik vind het echt tandtoe spannend worden. Ja, ik weet niet. Voor mijn gevoel kan het eigenlijk alleen maar tegenvallen. Ja, nog 25 dagen en dan gaat het beginnen. Ik had nooit gedacht dat ik zo ver zou komen eigenlijk. Ik besef nu pas eigenlijk de laatste paar weken dat het een soort van echt wordt. Omdat het zo onzeker de hele tijd was. En er toch vaak nog nieuwsberichten verschenen over... Ja, Japan wil niet dat het doorgaat. Het moet afgelast worden. Dan blijf je toch maar het in je achterhoofd. Een stemmetje die zegt... Oké, maar wat als het niet doorgaat? Nou, ik had er dit jaar wel echt vertrouwen in. Mensen om me heen zeiden steeds van... Nou, gaat het door? Het kan toch bijna niet doorgaan? Gaan jullie ervan uit dat het doorgaat? Ja, nee. Nee, dat denken we niet. En daarom trainen we iedere dag 2 keer. Al dan niet 3 keer als het even past. Het is heel onwerkelijk om te denken dat ik daadwerkelijk naar de Spelen ga. Het lijkt gewoon wel echt te gaan gebeuren. En we zitten nu ook best wel een soort van, voor mijn gevoel, al in die trein. We zijn al ingestapt. Ik ben nog niet echt nerveus, denk ik. Meer een soort van dat ik begin te geloven dat we er daadwerkelijk heen gaan. En dat geeft wel gewoon echt heel veel motivatie op dit moment. Ik denk dus dat het zo'n toernooi zelf, dat is zo tens, denk ik. Dat nou niet echt superleuk gaat zijn, eigenlijk. Ja, hiervoor heb je dan al die jaren getraind eigenlijk. En dan moet het allemaal gebeuren op die uitgekozen datum. Ik denk dat dat dan niet echt genieten is of zo. Want dat wordt veel te spannend. Het lijkt me vooral het ergste wat ik denk ik vind, is als je dus niet tevreden bent met het resultaat. En dan 11 uur lang moet terugvliegen met jezelf en je gedachten. Dat lijkt me niet leuk. Maar daar hebben we een oplossing voor bedacht. Geen slecht resultaat. Ja, het doel op de Spelen. Ik denk als je het me 4 jaar geleden had gevraagd, was überhaupt meedoen al een doel op zichzelf. En als je het me 3 jaar geleden had gevraagd, was de finale halen al een doel geweest op zichzelf. Maar ik denk nu wel, ja, ik wil gewoon heel graag op het podium staan. Ik ga in Tokio voor goud. Niet meer, niet minder. Ik denk dat niemand nu denkt dat wij daar goud gaan halen. Maar ik denk zeker wel dat ik daar gewoon in blijf geloven totdat ik over de finish ben en weet wat het is geworden. Ik ga voor een zilveren medaille. Ja, gaan we gewoon doen. Als je er niet komt voor goud, ga je het ook niet winnen, denk ik. Nee, natuurlijk niet. We gaan voor goud. Goud! Ik wil goud. Wij zijn vandaag voor het eerst in een klimaatkamer geweest. De temperatuur en de luchtvochtigheid is te reguleren in die kamer. Ja, dat is eigenlijk omdat we misschien net iets aan de korte kant in Tokio zijn. Van tevoren om volledig geacclimatiseerd en geadapteerd aan de warmte voordat we moeten starten. Dus nu hebben we dan een week lang in een hittekamer getraind om ons voor te bereiden op Tokio. En dat is vooral heel veel zweten en in een veel te warme ruimte sporten. Maar tegelijkertijd ben ik iedere dag best wel enthousiast dat ik daar weer heen mag en dat ik dat mag meemaken. We zitten nu in de klimaatkamer. Het is weten. Om ons voor te bereiden op Tokio.
En luchtvochtigheid en temperatuur wordt gecontroleerd. En je ziet het, ik ben lekker aan het zweten. Nu doen we een uurtje. Elke dag. Een van de dingen waar ik echt wel heel erg veel moeite mee heb gehad de afgelopen, ja, ik denk toch wel het afgelopen jaar, is dat er geen familie of vrienden straks in Tokio zijn. Ik zag die spelen toch wel als moment om dan iets terug te geven. Een onvergetelijke ervaring voor hun. Dat zij daar ook van konden genieten van dat feestje. Wat iedereen beschrijft dat er op de spelen is. En ik vind het echt een van de ergste dingen, denk ik. Ja. Maar ja, mama en papa kijken. Ik haat huilen. Ik ben er wel erg goed in. Het gaat me zeker mijn prestatie niet beïnvloeden hoor. Maar ik zal ze trakteren als ik straks weer in Nederland ben op een borrel. Dat is wel het minste wat ik kan doen. Het is eigenlijk wel heel gek om hier nu te zitten en te vertellen dat ik naar Tokio ga. En ja, dus dat mijn familie niet kan komen en mijn vrienden. Ik ben er vandaag achter gekomen dat het echt midden in de nacht zich afspeelt. Mijn vrienden hadden bedacht om dan de finale, die is om 4 uur 's nachts hier in Nederland, om die dan bij mijn ouders thuis te kijken. En ja, dat vind ik wel echt heel erg bijzonder dat ze dan, terwijl ik daar lig in de belangrijkste race van mijn leven, dat ik weet dat zij met z'n allen midden in de nacht samen dat aan het kijken zijn. Maar het is wel heel erg motiverend om te weten dat zij daar dan een soort van toch bij zijn. Mijn moeder die heeft de week van de Spelen vrijgenomen, zodat ze in een andere tijdzone kan gaan leven. Die gaat zeker kijken. En ik denk eigenlijk iedereen wel die zet wel even een wekkertje. Om 3 uur 's nachts. Ik weet zeker, mijn familie zit daar hoor. Ik ben in Friesland. Roots. Toch fijn dat ik ondanks de hele situatie met corona en veel weg, ja, dan toch deze dag hier heb met mijn familie. Morgen vliegen we naar Tokio. Dat betekent dat ik vandaag aan het inpakken ben. Het is nu 5:30. Dit is de situatie. Dat gaat echt super goed. Ik sta hier gewoon nog even lekker te bakken hoor, op de donderdagochtend. Ik heb ook al even wat vetvlekken op dit shirt gemaakt, dat helemaal goed. Dan wordt het wel gewoon echt. Maar je houdt, ik weet niet, ik moet gewoon aan de start liggen en dan, dan heb je gestart denk ik. Dat is het wel een beetje. Ik denk als we met z'n drieën weer blij en trots hier weer terug zijn, dat dat dan mooi is. Dan is het En zeker de spanning geslaagd. eraf. Denk ik. Ik ben ook wel echt zin in het daarna. Ja. Marieke made it! Haar drinking just... Het is gewoon best wel vet eigenlijk. Ja, en het is gewoon best wel cool hier te zijn. Het was gewoon echt zoals de Olympische Spelen een beetje zouden moeten zijn. Dit is onze dining hall. Behind the glass. Het hele dorp is dus gewoon open. Je mag er gewoon rondlopen. En die eetzaal is echt enorm groot. De eerste paar dagen waren echt super gaaf. Tadaa! Nou, dit wordt het lookje voor de komende 2 weken. Side note. It's my birthday. Warm, maar dat zeebriesje doet het goed. De klimaatkamer was echt 1000 keer erger. Een soort van all good. We mogen alleen nog niet roeien vandaag. De baan is nog dicht. 5 dagen voor het toernooi pas. Maar dat is morgen al. En het is gewoon... Ik weet niet, ik merk dat ik hier ook wel echt energie van krijg. Dat het gewoon... Al die atleten en gewoon de hele... Ja, atmosfeer hier. En... Ja, ik
heb nu wel echt zin om gewoon fucking hard te doen. Groeit. Beetje moe. Mijn handen gaan niet zo goed. Dit are pre-final hands. Het laatste nieuws uit Tokio. Want er is opnieuw een positieve test in de Nederlandse Olympische ploeg. Geen dopingtest, een coronatest natuurlijk. De 5e in totaal en de 3e al in de roeiequipe. We hebben een nieuwe situatie. Onze bondscoach Joosje Bloemschot is positief getest. Ja, dat is niet echt leuk wakker worden. Ik ben nu vooral wel echt heel erg bang dat ik gewoon ieder moment ook een positieve test krijg. En ik vind dat gewoon echt heel erg heftig. Ja, als hier 's avonds op de deur geklopt wordt, eigenlijk de hele dag door, ja. Ik zit wel even tegen het plafond aan, want de laatste 2 keer dat er werd aangebeld, werd de ene keer gezegd dat een roeier corona had en daarna werd gezegd dat Joosje corona had. Waren vanochtend de schoonmaaksters er. Dus die belden aan en vervolgens, ja, ik durfde bijna niet open te doen. Toen dacht ik, na 2 keer bellen, dacht ik, oké, nou misschien dat ik toch maar open doe. Een enorme meevaller en een schoon huis. Als er iemand voorzichtig is, is het Josie. En dat hij dus het toch ergens hier gekregen kan hebben. Daardoor het hele idee van die veilige bubbel spat opeens uiteen. Ja, ik weet niet wat intussen dan spannender is. Of je mag gaan racen of je race zelf. Zeg maar, als je verliest of zo, dan heb je het in ieder geval de kans gehad om het te proberen. En dan heb je straks de kans niet. En we hebben nog 3 negatieve testen nodig voor ons finale. En dat is nu gewoon wel echt, ja. Ik wil dat gewoon echt niet meemaken. En ja, ik wil gewoon dat we met z'n allen straks naar huis kunnen. Ja, ik merk gewoon dat ik de hele dag, oké, ik moet nu aan de race denken. En dan lukt dat voor 10 seconden. En dan zat ik weer aan allemaal doemscenario's te denken. Ja, we hebben een eigen toilet gekregen. We mogen niet meer gebruik maken van van de services. Zoals apparaten waar je op zou kunnen opwarmen of uitbewegen. Ja, een andere teamgenoot die werd al uitgemaakt voor iets. Omdat ze ergens riemen vandaan pakte. Gewoon haar eigen riemen. Ja, je voelt je een beetje ongewenst of zo. Maar ja, we'll see. Haar discipline, dat is echt niet normaal. Ik ken weinig mensen die strenger voor zichzelf zijn dan zij. Niemand kan denk ik een dubbel 2 zo hard laten gaan als dat Roos dat kan. En dat doet ze op een manier dat je bijna denkt dat het er geen moeite kost. En ze is ook gewoon een heel leuk mens. Je bent super nerveus, maar je lijf wordt juist even zo helemaal ontspannen voordat je moet gaan. Zeg maar, alles wat je wil is gewoon de snelste zijn op dat moment. Maar dat gevoel brengt ook heel veel stress met zich mee. Dit is voor Oranje een hele grote medaillekandidaat. Roos de Jong op boeg. In 7 minuten gaat er heel veel door je hoofd. In het moment ben ik heel erg geconcentreerd en weet ik precies wat ik aan het doen ben, waar iedereen ligt en wat er gaande is. Maar echt zodra ik gefinished ben, weet ik bijna niks meer. Wat ik me nog wel herinner, dat gewoon de eerste helft van de race we best wel een goede start hadden en dat we er goed bij lagen. En dat ik vanaf toen alleen maar dacht, elke zoveel halen, oké, ik moet nog harder, nog harder, nog harder. Nederland komt opzetten nu met een goede eindsprint. Ik weet ook dat ik naar opzij had gekeken en dat ik mezelf zag roeien op het scherm boven de tribune. En ik dacht nog, oh, als je op het scherm komt dan gaat het goed, want meestal lig je dan voor. Het is goud voor Roemenië. Het is zilver voor Nieuw-Zeeland. Maar een hele knappe bronzen medaille voor dit duo. Roos de Jong en Lisa Scheenhaak. Eerste medaille is binnen. Het is heel erg gek, want als je net over de finish komt, dan zit je zo erg in het moment nog van de race. Dat ik wel ook meteen dacht, oké, ik ga nu alles loslaten over wat er mogelijk niet goed ging. Want ik heb gewoon een medaille en dit is gewoon waar ik voor kwam. En ik wil gewoon alleen maar het gevoel van blijdschap daarover hebben. Dus ik ga er gewoon niet meer over nadenken of er iets beter kon. En dat gaat heel erg goed en ik ben ook erg blij. Iem heeft gewoon echt iets speciaals. Onbevangen, vastberaden, maar alles met een glimlach. En ook lekker op zijn Fries. Dat komt daar misschien ook wel een beetje. Zo lekker nuchter. Ik denk dat ik er nooit zoveel van had kunnen genieten als zij niet in het team had gezeten. Ik noem haar wel eens Iem, de power machine. De vrouwenvierzonder in coronatijd
de onbetwist beste roeiploeg van Europa. Ja, je moet er een soort van klaar voor zijn om jezelf best veel pijn te gaan doen. Met het mes tussen je tanden, gewoon op sharp. Je cafeïne is intussen begint op te komen. Ik raak lekker getunneld. Drievoudig en regerend Europees kampioen. Winnaar van WK-zilver in 2019. In baan 4. Dus de race ging eigenlijk echt wel voorspoedig. We kwamen gewoon lekker die start uit. Ja, daar pakten de Australiërs niet echt iets op ons en dat was fijn. Nederland nu met wat druk op de Australiërs. Gooit de snelheid wat omhoog. Clevering, het krachtsmens in het midden. Verloop van de tweede 500 toch wel net iets te veel om aan het einde terug te pakken. Aan het einde hebben we zeker een goede poging gedaan. Ook hier komt het aan op de laatste meters. Een paar halen nog. Hogewerf kijkt, niet kijken, maar roeien. Het is Australië dat weer net nipt voor Nederland over de finish komt. Het is weer een zilver voor Oranje. Ongelooflijk! Ik denk dat je als je zo vechtend over de finish komt en dan met een klein verschil, ja, is soms juist zuur. Maar in dit geval ben ik er best wel trots op dat het... dat we deze race hebben kunnen varen. Goede tijd, dat is ook fijn. Ik denk wel dat het voor dit moment alles was en dat het gewoon echt wel onze beste race was. Ja. Nou ja, eindgoed al goed zou ik niet willen zeggen. Jullie weten ook dat ik niet voor zilver ging. How exciting! Het is heel dik. Het is heel dik, het is zwaar. Je hebt hiervoor getraind, anders had je het niet kunnen dragen. Echt knauwen. Fijn dat het zo is afgesloten. Alleen wel, nu moet je het nog gaan afsluiten. Ja, nu is het zeg maar voorbij. Je gaat wel even dat gat hebben, denk ik. Marieke nog even morgen. Ja. Ik heb zo deze vinger. Probeer dit te doen, maar ik kan mijn vingers niet strekken. Adios! Vandaag heb ik mijn halve finale gegooid en ik lig in die finale. Maar eigenlijk doet het er zo voor mij allemaal niet meer echt toe, want vannacht is Isabel onze coach eigenlijk ook. En niet alleen maar coach. Ik kan het gewoon niet echt geloven dat het echt is gebeurd, maar is zij dus ook positief getest. Ik vraag me echt af wat we hier aan het doen zijn. En ik ben bang. En ik wil gewoon heel graag naar huis. Het is gewoon de tweede klap in mijn gezicht. En ik ben bang dat ik hier moet blijven. En ik ben bang dat morgen een grote faal wordt. Want vandaag waren we derde. En ik ga er morgen echt alles aan doen. Maar nu wil ik gewoon heel graag naar huis. Want alsof ik ooit naar die medaille kan kijken met een blij gevoel. Want het is gewoon een soort nachtmerrie waar ik in beland ben. En ik wil aan de ene kant gewoon Isa heel erg trots maken en Josie trots maken. Maar gewoon, ik moet mijn kop erbij houden en morgen mijn allerbeste race neerzetten. En dan zie ik daarna wel weer hoe de wereld ervoor staat en hoe ik hiermee ga dealen. Dus tranen drogen, niet meer over nadenken. En een positieve noot. Roos en Iem hebben gewoon allemaal een medaille gehaald op het podium. Gewoon, die hebben gewoon een medaille. Gewoon bizar, ik ben zo ontzettend trots op hun. Ja, dat wil ik ook nog weten. Dat heb ik ook nog, zeg maar. Ik heb zoveel emoties, want ik ben ook heel trots op hen en heel blij voor hen. Maar ik moet ook nog. En zij gaan nu misschien morgen naar huis vliegen, omdat er dus best wel veel corona is. Dat zijn allemaal problemen waar ik nu gewoon niks aan kan doen. Dus dan kan ik wel heel erg daar moeilijk over gaan doen, maar dat gaat me niks mee. We're leaving. We gaan naar huis. Ja, het is nu nog geen 24 uur na onze race. Nee, het is nu 5:15 en ik denk dat we gisteren net 3 kwartier wakker waren. En we zijn eigenlijk nog steeds wakker. Het is een beetje dubbel om weg te gaan, want je laat hier ook wel iets gaafs achter. Maar als je hier nog 10 dagen in een coronahotel eventueel zou moeten, dan gaat de hele experience ook wel weer weg. Ja, lekker met onze teamies. Behalve Marieke. Ja, dus dat is wel echt sad. Want we hadden het juist even zo gefixt dat Marieke net iets eerder terug zou vliegen, zodat we met z'n drieën ook terug zouden kunnen. Maar ja, zijn dat we is nu nog niet... even racen vandaag. Ja, Maar we gaan het toch. wij gaan duimen. We gaan via de... We zitten nog niet in de lucht, dus dat scheelt. We kunnen wel gewoon lekker kijken. Ik denk wat Marieke mij wel ook heel erg geleerd heeft, is hoe zorgzaam zij tegelijkertijd naar haar omgeving is en naar de mensen waarom ze geeft. Ik denk met 3 seconden afstand gaan zij dit veld aanvegen. Iedereen is op sharp, want zij zijn beter.
voor de start ben ik toch wel echt zenuwachtig. Maar zodra dan het stoplicht op groen gaat en ik mijn eerste haal heb gemaakt, dan kan ik gewoon op mijn automatische piloot racen. Ik heb er alles aan gedaan en nu mag ik het afmaken. Olympisch kampioen Paulis met Keizer achter haar. De race was heel simpel en dat is het mooie. Ik twijfelde over alles. Ik twijfelde of ik het land uit mocht, of het goed ging met Isabel. Maar als ik daar aan de start lig, dan is het heel simpel. Want dan maakt het allemaal niet uit. Al die extra dingen, alle dingen dat Roos en Iem er niet zijn als ik straks finish. Het maakt niet uit, want het gaat niks aan de situatie veranderen om daar dan nu energie in te stoppen. Dus die race was heel simpel. Het licht gaat op groen en ik doe mijn ding en daar ben ik enorm goed in. En we hebben laten zien dat wij de allersnelste dubbel waren op het water. Marieke ligt voor. Ja. Nog een paar halen voor Keizer en Paulis voor Olympisch goud. Het wordt razendspannend. Nederland komt net tekort. Het komt net tekort. Dus het is een misslag. Oh. Als ik nu terugdenk aan die laatste 100 meter, dan weet ik niet waarom het is mislukt. Want ik heb het gewoon tegen Ilse gezegd, we gaan winnen. En dat hebben we niet gedaan. En dat is iets wat ik denk ik later misschien nog een keertje echt binnenkomt. Maar nu lijkt het net alsof ik het niet echt voel dat ik goud heb verloren. Het gekke is dat wij roeiden alsof we Olympisch kampioen gingen worden. En alleen hebben we het niet gekregen. Maar toch voel je dat dan wel. Dat je weet, je bent de beste. Het was eigenlijk de bedoeling dat we hier direct uit het vliegtuig heen zouden gaan. Wij konden 1 vlucht eerder pakken, dus dat was eigenlijk wat chill, want ik heb vannacht geslapen. En en gisteren ook al familie en vrienden gezien. Ja, ik had nog een hele 2 weken niet gehuild, terwijl ik wel me best emotioneel voelde daar in Tokio. Maar nu kwam opeens wel echt alles eruit, dat iedereen weer bij elkaar was en heel erg leuk. Maar dat je dit een uurtje om hebt, ben je helemaal klaar mee, want het is gewoon heel zwaar. Ja. Even vieren, ja, hoe dat viel. Het thuiskomen was ook echt 1 groot feestje. Iedereen zo enthousiast en leuk. En dat was top. Ik ben echt enorm blij dat ik weer mijn moeder, mijn broer, mijn broers vriendin, mijn vader, dat ik die gewoon eindelijk weer in mijn armen kon hebben. Vanuit het vliegtuig een bus ingerold, hier uitgestapt en door het hele circus geloodst. En nu sta ik hier. Ja, het echte gevoel van de vreugde en het met mensen vieren, dat komt eigenlijk, en hoe erg het hier geleefd heeft, dat merk je echt pas als je hier weer thuis bent. Daarmee realiseer ik toch wel even wat je een beetje hebt gedaan eigenlijk. Dus deze poespas helpt mij een beetje. Wel altijd van gedroomd dat we dan hier met z'n 3 aan het einde zouden staan met alle 3 medailles. Ik ben echt zo onwijs trots. Het is een onwerkelijke spelen. Het was voor mij een bijna onmenselijke situatie die we daar hebben gehad. Ik weet niet dat we daar nu met z'n 3 gewoon een medaille hebben gehaald. Het is wel echt een droomscenario eigenlijk. Het is een zwaar ding, dus je wordt er continu aan herinnerd dat je er eentje om hebt. This is it. Het is ook heel groot. Als je het goede licht pakt, dan is hij goud, maar het is een bronzen. Yeah. Ik heb mijn roomies back. Ik ben er ook weer. Dat is echt wel dat ik ben dat land uitgekomen. Ja. Like en subscribe. Bedankt voor het kijken. See you next time. See you in 3 years, maybe not, we don't know. Ja, volgende keer doen we die gouden. Ja. Die gouden. Oké, it's rolling. En leuk dat je... Ik wil maar zeggen, superleuk! Oh, ik mag. Ja. Super bedankt voor het kijken allemaal! Heel leuk dat jullie zo leuk dat jullie ons hebben gevolgd!
Bedankt voor het kijken. En volg ons hier. Like en subscribe! Yes. Vond je dit een leuke video? Geef hem een duimpje omhoog. En wil je niks missen? Abonneer je dan vooral op het YouTube kanaal van Afro Tros.